Deze weegt denk ik bijna 100 kilo. Dit is een heel groot schaap. We zijn vandaag op kinderboerderij De Kraal in het Kralingse Bos. We hebben vandaag het schaapscheer-evenement met allerlei verschillende kleine activiteitjes er ook omheen. We hebben de boswachter uitgenodigd, die komt wat vertellen. En we hebben een paar knutselactiviteiten, schaapje plakken, proberen zelf schaapje te scheren. Ik kom hier op de kinderboerderij allemaal leuke dingen doen. En zoals je ziet heb ik iets heel moois geknutseld. Oh, ik heb hier allemaal kleuren zo neergedaan en omheen wit. Dat lijkt me best wel eigenlijk wel mooi. Worden daar echt schapen geschoren? Heb je dat gezien? Ja. Wat vond je daarvan? Ja, echt wel cool. Ja, zou je het ook zelf willen doen? Of durf je dat nog niet? Ja, dat zou ik wel willen. Waar en hoe leer je schapen scheren? Door het gewoon te doen met iemand die dat al kan. Eerst samen en nog meer samen, nog meer samen. Ja, uiteindelijk staat de schoen een keer aandoen en zelf een schaap scheren. Hoe lang doe je het al? 25 jaar. Nou, eigenlijk net als mijn eigen kapsel, alles gaat er gewoon altijd af. Bij de schapen kan je niet echt een modelletje maken zoals bij de poedel, de hond. Zo, daar heb je pleister. Wat doen jullie met die geschoren schaapvacht? Die gebruiken we zelf voor de lessen ook, voor de educatielessen. Soms verkopen we ze ook, omdat mensen er ja, echt om vragen om ermee te gaan filteren of een vacht mee te maken. En we gebruiken het ook nu alweer bij de knutselactiviteit om het schaapje te beplakken met een vachtje. Wij zijn vandaag hier geopend met een stekjesmarkt. En ja, eigenlijk voor de buurt, zodat ze hier naartoe kunnen en lekker in het groen kunnen genieten en ontspannen. Ik kom even lekker rondsnuffelen of er leuke plantjes zijn. En natuurlijk even op de mooie engtuin zelf kijken. Want u heeft zelf ook groene vingers? Ja, ik vind het wel heel erg leuk om in de tuin bezig te zijn. Door de warmte merk je wel dat je planten ja, hebben veel meer water nodig hebben. Sommige planten verdwijnen helemaal, andere planten komen ervoor terug. Dus ja, je merkt wel wat, maar ik moet zeggen, hier hebben we zo'n diverse tuin dat het eigenlijk... ja, altijd wel goed groeit. Het is alleen soms wat te weinig water. Wat voor tips geef jij de Rotterdammers die gaan tuinieren? Ik zou zeggen sowieso gewoon doen en proberen. En ja, gaandeweg leer je wat er lukt en niet. Maar vooral makkelijk beginnen. Wanneer is het voor jou nou echt lente? Zodra ik mijn korte broek aan kan. Ja, lente, ja, heel toepasselijk. In principe als de schapen geschoren worden. Alles weer lekker, dat frisse groen, de geuren. Wanneer je weer voor het eerst korte mouwen aan kan. Dat, ja. De uitbundigheid, kleuren in de lente. Alles gaat weer groeien, bloeien, het mooie weer komt eraan. Het is voor mij echt een beetje net alsof het een nieuw begin is, zeg maar. Zo voelt het een beetje.